Hola, bienvenidos a un nuevo video. Yo soy profesor Benny, tu profesor de español. Vamos a ir en parte 5, fan 11, serie practicar el presente de indicativo. En este video, vamos a ver los verbos reflexivos ufana. ¿Ya? Vamos a ver los verbos reflexivos ufana. Als je de andere video nog niet hebt gezien of de andere video's nog niet hebt gezien, nou dat zijn zij in de suggestiebox van deze video. Oké, bueno, vámonos. Juliana y yo, punto punto temprano. Wat vullen we daarin? Me levanto of nos levantamos? We vullen in. Nos levantamos. En waarom vullen we nos levantamos in? Wij vullen nos levantamos in omdat Juliana y yo samen vormden nosotros. Zolang je hebt y yo erbij, dus iemand y yo, iemand en ik, dan heb je dan nosotros. En vandaar dat je dan dus invult nos levantamos. We kijken naar de volgende. ¿A qué hora, punto punto, usted se acuesta of se acuestan? Wat vullen we daarin? Wat denk je? Wij vullen hierin se acuesta. Se acuesta. En waarom se acuesta en geen se acuestan? We gebruiken se acuesta want er staat daar usted. Ja? Er staat usted. Usted. Wanneer we dus usted hebben, dan vervoegen we ons werkwoord in de derde persoon enkelvoud. Dan krijg je se acuesta. Ja, dan krijg je se acuesta. En had je ustedes, dus meervoud, dan was het se acuestan. We kijken naar de volgende. Yo, punto, punto, la ropa. Wat zeggen we hier? Me pongo of se ponen? Yo me pongo. Ja, die met yo zijn al een beetje makkelijker. Omdat je weet dat de meeste werkwoorden in de presente de indicativo eindigen op o. Hun vorm bij yo is o. Dus alles is onregelmatig een beetje daarvoor. Toch? Maar je weet, hij is dus... Je weet de meeste eindigen op o in de presente de indicativo. Ik zeg het nogmaals. El presente de indicativo. Dus dan gebruiken we me pongo. Se ponen zou zijn voor welke persoon, denk je? Ze zijn voor de persoon ellos, ellas, ustedes. We kijken naar de volgende. We zien hier. A las 5 de la tarde, tú, punto, punto, punto. Te vistes of os vestís? Te vistes, muy bien, te vistes mucha mejor cosa. Te vistes es for the forma tú, de verbos reflexivos, te vistes, ¿ya? Te vistes, ¿ya? Te vistes, en os vestís es for the form vosotros. Os vestís, solo lo gebruiken als we hadden vosotros, ¿ya? Dan kijken we naar deze. Ellas, punto, punto, los dientes antes de ir a la escuela. Wat vullen we hier? Het is een regelmatige verbo reflexivo. Dus wat vullen we hierin? Se cepilla of se cepillan? Als je goed naar de eerste hebt gekeken, dan denk ik dat je deze toch wel goed gaat kiezen. Ik denk dat jij gekozen hebt se cepillan. Se cepillan, ja, ellas, plural. Tercera persona, plural. Derde persoon, meervoud. Ellas se cepillan los dientes. Ja, als het was bijvoorbeeld ella alleen, dan zou je hebben se cepilla. Goed, dat was het dus voor de serie Practicar el presente de indicativo. Ik ben benieuwd hoeveel jij goed had. Laat hem in de comment section. Geef een like aan deze video en een subscribe. Dat was het voor deze 5 delen serie. Esto fue Practicar el presente de indicativo. Adiós.